langs de mooiste natuurgebieden van Nederland, het Nationaal Park De Veerribben, ligt de zuiverboerderij van de familie De Lange. Om precies te zijn in Klein Nederland, en dat is echt een plaatsje, je bent er zo. Gewoon over het bruggetje, dan langs het ooievaarsnest, rechtdoor door de rietvelden, langs de graslanden en het water. Ga je mee? Kaas en zuivel kun je natuurlijk gewoon in de supermarkt kopen. Maar het is veel leuker om op zoek te gaan naar echte en pure smaken. Traditionele kazen met karakter, die worden bereid volgens eeuwenoude traditie. Of juist hele nieuwe, bijzondere smaken. Maar waar komen die producten vandaan? Hoe worden ze bereid en waarom is de smaak zo uniek? En misschien nog wel belangrijker, waar zijn ze te verkrijgen? Samen gaan we op zoek naar de antwoorden en bezoeken we zuivelbereiders door het hele land. Want ieder stukje boerderijzuivel heeft een bijzonder verhaal. Welkom in het land van boeren en zuivel. Klaas, goed dat ik je tref zo tussen de koeien, want de koeien zijn wel echt een beetje de basis van jullie zuivel, hè? Ja. Ja, als je yoghurt en kwark wil maken, dan heb je melk nodig. En dit zijn onze melkkoeien. We hebben een melkveebedrijf. Ja, en melk is de grondstof waar je lekkere zuivelproducten van kunt maken. En heb je dan ook nog speciale koeien? Want ik zie veel verschillende. Ja, we hebben wel wat kruisingen gemaakt. Dan krijg je wat sterkere koeien. Misschien wel een beetje minder melk, maar ze zijn wat gezonder. En ze zijn wat sterker, dus dan worden ze wat ouder vaak. En jullie zuivel, geef je de koeien nog een speciaal rantsoen daarvoor? Om dat extra lekker te maken? Ja, nou, ons gras komt allemaal van onze boerderij. Want we zijn een heel extensief bedrijf, dus we hebben voer genoeg. Dat kunnen we zelf maken allemaal. En in de winter is het gras wat belangrijk is voor de koeien. Ingekookt gras. Dat doe je in de zomer. En dat voer je in de winter aan de melkkoeien op. Nou, als het nog 14 dagen mooi weer is, dan drogen de landrijen allemaal af. Nou, dan zetten we letterlijk en figuurlijk de deuren los. Dus dan gaan de koeien zelf naar buiten en gras halen. En dan overdag lopen ze hier rond de boerderij. En dan grazen ze hier rond de stal. En in de Veerribben halen ze zelf hun voer op. Dat is het allergezondste. Mooi. En is dat dan ook een beetje jullie geheim? Het geheim van jullie zuivel? Ja, dat is eigenlijk wel een beetje misschien het geheim van onze zuivel. Of de manier van boeren. Wij zijn niet alleen een melkveebedrijf. Maar wij zitten hier langs het kwetsbare natuurgebied de Veerribben. En daar is beheer heel belangrijk. Dus wij beheren heel veel gronden van staatsbosbeheer en natuurmonumenten. En dat is een mooie basis voor onze gezonde melkproducten. En die melk, hoe wordt dat dan uiteindelijk een zuivelproduct? Ja, melk wordt gemolken door onze 4 robots. En dan gaat het naar de melkfabriek en dan maken we er melk, vla of yoghurt van of kwark. Lekker? Ja. Laten we gaan kijken. We gaan kijken. Hier zit de melk rechtstreeks van de koeien in. Dat komt vanaf de robot in deze tank. Ja. Dan wordt het hier gepasteuriseerd, gecentrifugeerd. Dan gaat de room van de melk gaat eraf. En dan gaat het naar de bereidingstanken. Dan staat het een nacht te broeden. En dat duurt ongeveer 14 uur. Dan doe je er een bepaalde cultuur bij, een yoghurtcultuur. En dan heeft het een pH de volgende morgen van 4,5 bereikt. En dan vullen we hem af. Dan zit het in een beker of in een fles of in een pak. Weet je wat een herrie en een bedrijvigheid hier. Wat gebeurt hier allemaal? Ja, hier worden onze flessen afgevuld. De yoghurt komt uit de tank weg, komt in de fles. Ja. En dan gaat hij over de lopende band, ja. Komt er een dop op en dan gaat hij naar de winkel toe. En dan dat gaat allemaal vanzelf? Ja, dit gaat automatisch. Wauw. Klaas, we lopen nu midden in de polder, waar jouw koeien zomers ook staan te grazen. Ja. En wat kan jij nou als boer nog meer doen voor dit natuurgebied? Ja, nou, boeren is toch boeren met de natuur. Hier zie je de weilanden waar onze koeien in de zomer grazen. En zijn er nou nog meer dingen die je doet als boer voor de natuur hier? Nou, van oudsher sneden wij ook altijd heel veel riet. Dat doet mijn broer nu nog. Riet snijden is heel belangrijk voor de WRM, want dan blijft het gebied open. Ja. En dat riet is heel goed riet. Kwalitatief is het beste riet van de wereld. Oh, wow. Dus dat is heel erg bekend. En dat gaat als dekbedekking op de huizen die hier gebouwd worden of onderhouden moeten worden. Dus jullie zorgen ook echt voor het natuurgebied? Ja, ons DNA is echt dat je hier opgegroeid bent en dat je een combinatie hebt van natuurbeheer, riet snijden en melkveebedrijf. Mooi. Ja. Wat gaaf zeg. Ja, nou, die combinatie maakt het heel mooi dat we een heel breed bedrijf hebben. Ja, nou en nou hebben we hier de tafel al gedekt. Ja. Want het is eindelijk tijd om jouw mooie zuivel te proeven. Ja. Dus laten we aanschuiven. Ja. Nou, ik heb wat kwark meegenomen. Ja. En natuurlijk melk
van onze koeien. Ja. Nou, proost. Proost. Ja. Bedankt voor de leuke dag bij jou op de boerderij. Graag gedaan. Lekker man. En dan is het nu tijd om te proeven. Ja. Heb je er weer ribben erbovenuit proeft. Ja. Nou, het is wel echt lekker. Ja. Nou, dat zou je ook eens moeten proeven. En wil je ook proeven of meer weten over boerderijzuivel? Zoals kaas, jong en oud, kwark, hangop, ijs of deze heerlijke producten van Weerribbenzuivel? Ga dan naar boerderijzuivel.nl. Bedankt voor het kijken en tot de volgende Boerenzuivel. Doei! Ja, we weten altijd onze eigen producten. Ja. We weten altijd...